De watermolen van klooster Wittem ligt verscholen ergens in de tuin van het klooster van de Redemptoristen, achter het beeld van pater Bernhard in de onmiddellijke nabijheid van een zietak van de Sinselbeek, ook wel Selzerbeek genoemd, en die loopt onder de ganse tuin door. Als het allemaal droog is, ik kan overal lopen. Ja, die staan nog 9 molens dingen en sinds kort zijn eigenlijk ook de 10e op. En de 10e is het watermolentje van klooster Wittem. En dat is een heel speciale molen. Daar hebben we ook weer onderzoek nog gedaan en ook met de Rijksdienst. En volgens de Rijksdienst zijn er maar 2 soortgelijke molens. Dus inderdaad hier in Wittem zeg maar en ene ergens in Friesland. En hier komt dan de pomp nog aan. Hè? Kijk, als wij dus dat dicht draaiden, dan kwam die hier. Kijk, hier heb je het gat, hier. Dan kwam die dus, dan nam hij mee. Snap je? Dat kwam daar langs. Hè? Dus hier is het eigenlijk zo, je sluit hem hier af. Hè? Dus het water moest, al wat daar kwam vandaan, moest hier komen en hem meenemen. En als u het s'avonds naar bed En als je, ja, dan draaiden wij dat omhoog. En dan stopte hij vanzelf, want dan kreeg je geen water. Dus zo werkte dat. Als er bijvoorbeeld heel veel water was, dan lieten wij hem niet lopen. Want dan liep je eigenlijk als een gek en dat deden we niet. Dan werd hij, maar ja, dat gebeurde niet dikwijls, maar dan werd hij niet aangezet. Maar dan zou je natuurlijk deze schuif wel kunnen gebeuren, maar ja, die was toen, nou zal hij het wel doen, maar toen deed hij het niet. Dus we hebben hem eigenlijk nooit gebruikt. Want dan zou je hem dus wat minder kunnen laten lopen. Tot vlak voor 2007 wordt dat nog gebruikt dus als waterpomp voor water op de zolders en bassins op te vangen. Nou, begin 2008 zijn die bassins op de zolders verwijderd. En daar hebben dus mensen van de heemkunde Krijkland, die hebben zich daarvoor ingezet dat dat toch wel belangrijk is, dat molentje. En samen met vrijwillige molenaars zijn ze dat molentje op en knappen. En is het gewoon dus eind dit jaar is er wel gans opgeknapt. En dan zal het dadelijk dienst doen waarschijnlijk voor de vijver wat achterin ligt in de tuin, waardoor in ieder geval dat fontein weer te bedienen, dus met het molentje. Dus dan heeft er dan toch wel een functie en er is ook toegankelijk voor het publiek natuurlijk. Daar wordt ook rekening mee gehouden. Ja, dat is een soort vereniging, die zijn met een man of 5. En die hebben ze toen ook meegenomen, die hebben ze ook helemaal daar gemaakt. En de pomp hebben ze dus ook meegenomen om te renoveren, zal ik zeggen. Dus, En bijzonder aan dat mulkje ook is dat er ook een hele lange overkluizing is aangelegd voor watertoevoer naar dat mulkje. Wordt afgetakt eigenlijk bij de stoplichten dan wordt ze afgetakt en dan loopt ze nog eigenlijk een beetje over, bovengronds en dan gaat ze met achter de woning gaat ze ondergronds. En dus dat is een ganse overkluizing tot in de tuin en dan is een stukje open waar de molen zichtbaar is en dan gaat die overkluizing waar wij hier tot aan de andere kant van de straat. En daar komt ze weer eigenlijk weer aan het oppervlak zeg maar. En die staat dan ook weer in verbinding met de Wittemermolen. Maar toen zei ze tegen mij, je moet gaan kijken of dat goed is. Ik zeg, nou dat doe ik wel, ik heb zo'n klein wouw, dat is zo hoog, kon ik op zitten en ben ik helemaal erdoor geweest. Ja. Wanneer is dat geweest? Dat is een jaar of 5 geleden. In die tuin, daar ligt een, ik weet niet wat je kunt zien, maar daar ligt een deksel en daar kun je erin.
En daar zijn wij toen een keer, met de buurman, zijn wij er een keer doorgekropen. En er was zo'n man die stond op en die wist niet wat hij zag, dat wij uit de riool kwamen. En van daar af is het rioleren. Zijn het van die hele zware buizen van 2 meter en die zijn 1 meter doorsnee. En dat loopt allemaal nog eens. Oh ja, dat komt daaruit, hè, wat die begint. En vroeger stond de pomp daar met een rat, met een buis eigenlijk. Hè. Maar dat was natuurlijk nogal omslachtig en toen was die pomp versleten, moest een nieuwe komen. En toen was die andere broeder die zei, zou het niet mogelijk zijn om hier rechtstreeks, dat is natuurlijk veel beter, hè. Want ja, dat is beter tegenover dat eigenlijk, hè. En dat is eigenlijk de waterput, hè, die buis. En die schijnt, zegt men, maar dat weet ik ook niet of wat zij het ook weet, die zegt 7 meter diepte. Dus die is nooit, hij is nooit droog geweest, hè. Maar ja, hier zit hij mee al heel gauw met grondwater, hè. Want dat merken wij in de kelder, hebben we ook veel last van grondwater. Dus grondwater zit hier behoorlijk hoog. Moet je eigenlijk andersom. Ja, ik heb er een oude kerk en ik draai verkeerd. Er zit er water, zie je. Zo draait Poes, hé, wat zeg jij ervan? Ja, wat is het? Wat is het, gekke jong? Hé, gekke jong. Hey. Altijd compagnie. Ja, ze hoeven alleen maar te verhouden wat de poes staan. Nee, kijk, vroeger was dat ook van ons, hè, maar dan hebben we nou een waterbuffer gemaakt, dus. Hey, jongens, hebben jullie geen honger? Langs die bomen die daar staan, daar loopt hij langs af, hè. Die bomen. En daarachter, ja, daar ligt hij, daar heb je ook nog een schuif en zo. Daar komt hij dan van, ja, ik kom eigenlijk van Vals af, hè. En dan, daar kunnen ze hem dus eigenlijk verder, dus dat is ongeveer achter die bossen zo. En die kun je ook van straat af ja zien, daar ligt een weidje tussen. Maar ja, dan zie je verder niet veel. Maar van daaruit loopt hij dus eigenlijk door naar Gulpen, achter over Partij loopt hij dan, hè. En deze die hebben ze dus naderhand, ja, gewoon gehouden, zal ik zeggen, ook voor die molen, want daar heb je ook een grote molen. Hè. En dan was er zo'n dingetje langs de muur, met zo'n lipje eraan, en dat op een bepaald punt was, dan wisten wij dat ze vol waren. Kijk, ze liepen wel over, maar daar heb je natuurlijk niks aan, hè. En dan werd meteen de pomp afgezet, hè.
En dan s'avonds werd hij weer aangezet en voordat wij lieten hem nooit 's nachts draaien. Hè. Voor s'avonds, voordat we naar bed gingen, werd de pomp afgezet. Maar ja, dan was hij normaal gesproken ook praktisch altijd vol. Hè. Dus dat, ja, we hebben nooit geen last gehad dat we geen water hadden. En we hebben eigenlijk wel veel geld verdiend. Hè. Wij gebruikten bijna 10 keer per dag. Dus ja, en die kosten niks. Dus